ja, lekker aan het verven. We zijn aan het verven, ja. En we doen dit omdat hier de oude balken gewoon verweerd zijn. En deze nieuwe, dat ziet echt heel nieuw uit. We zijn nu aan het testen. We zijn nu 4 testjes aan het maken. Ja, ik zie de post-it stickertjes erop plakken. Welke soort verf? Welke verhouding, welke kleur het is en welke verhoudingen we ze aangemaakt hebben. Er is heel wat werk nog aan de winkel, toch? Ja, dat klopt. We hebben een groep van 11 vrijwilligers. Daarvan zijn 9 of 8 zijn gediplomeerd molenaar en we hebben 4 molengidsen. Maar we zijn heel druk bezig weer met de opbouw van alles wat zeg maar gerestaureerd is in de molen. Zodat we straks weer echt kunnen gaan malen. In de molen hebben we een meng- en transportsysteem uit de jaren 50. Dat was destijds denk ik helemaal hypermodern. En we hebben de mogelijkheid om zeg maar graan en dergelijke van helemaal beneden naar boven te transporteren. En van daaruit te verdelen naar verschillende onderdelen van het systeem. Het is gewoon een band met bakjes erin en die transporteren dan van boven naar beneden. Transporteren die dan zo de graan en dergelijke. Ja. Dat was helemaal gemaakt voor de molenaar, zodat hij de mogelijkheid had om bijvoorbeeld veevoer voor paarden en dergelijke precies zo te mengen zoals zeg maar, de afnemer het graag wilde hebben en dergelijke. De bakjes, zoals je kan zien, valt het hier in die pijp, daar in het eind, wordt het hier verdeeld naar verschillende stations. Dat is een verdeelsysteem. En dit wordt bediend met touwtjes beneden en af. Hier komen koordjes aan en dan kan je al die kleppen stellen. Hier komen nog leidingen aan en die gaan door de vloer weer terug naar die molenstenen toe. Maar dat moet allemaal nog gebeuren. De pijpen liggen hier nog allemaal, dat moeten we allemaal monteren, ja. Ik ben theedrinker. Oké. Jullie hebben een aardige club, Edwin, maar je zegt eigenlijk kan er nog wat meer bij. Ik denk dat we altijd nog wel wat mensen kunnen gebruiken. Ja. We hebben handjes en we hoeven niet per se allemaal molenaars erbij te hebben, maar ja, iemand die het gewoon leuk vindt om gewoon gasten te ontvangen of die mee wilt helpen klussen of een andere bijdrage kan leveren. Ja, wat dat betreft, mensen zijn welkom, jong, oud, maar zeker ook jong. Een beetje verjongen, ja. Verjonging, ja. Ook als wij er straks niet meer zijn, hè. Ja. Maar dat duurt nog even, hè? Laat het hopen. Ik zeg altijd maar zo, een draaiende molen is een gezonde molen. Als er geen vrijwilligers zijn, dan staat het hier stil en je weet dan, dit soort panden gaan heel snel die bergafwaarts. Die vervallen echt helemaal, ja, als je daar niks aan doet. Ja. Dus ja, de vrijwilligersgroep is wel heel belangrijk.